Friends of Fitway. Back to the roots. Back to the roots, zeg ik je. En we moeten nog 58 kilometer. Oelala. Alles bij de hand. Ja hoor. Het wordt al donker hier. Je ziet mij niet meer. Jezus, ja, als schaduw. Als onze verlichting in orde is. Dat heb ik onze je auto hier. straks Nou. niet, Ja. straks een grondige keuring wordt onder de oma Gent Lars. Hallo. Ja, jullie beiden daar. Ga, de 50 afleveren. Kom. Schiet op. En de lippos erbij, hè. Handen op de motorkap en benen wijd. En benen wijd. Dit is de lach. Wel, jullie zijn wel lekker foeien.